Dit zijn Martin en Vivian. Zij zijn... Afels. Een adult fan of Lego. Adult fan of Lego. Dus eigenlijk een volwassen iemand die Lego als hobby heeft. De passie begon vroeger als kind al, maar kwam later pas echt tot bloei. Ja, bij mij al heel vroeg als kind. De eerste Legoland-stadjes in de jaren 80, 90. Toen is het een beetje weggezakt. Er komen kinderen natuurlijk en... je hebt natuurlijk ook wat andere zaken waar je mee bezig bent. En op een gegeven moment sta je weer in een speelgoedwinkel met je kinderen. En dan sta je daar naar Lego sets te kijken. En dan ben je weer verkocht. Ik heb vroeger altijd wel Lego gehad. Maar wat Martin zei, wij kwamen met de kinderen in de speelgoedwinkel. En ik was eigenlijk de standaard kersthuisjes, stenen huisjes een beetje beu. Dus toen vonden we 2 kerstsets van Lego. Dus die zijn toen meegegaan en daar is dit begonnen. En met dit bedoelt Vivian het Lego kerstdorp wat achter haar staat. Elk jaar komt het weer tevoorschijn en laten de 2 hun creativiteit los op de duizenden stukjes. En zo creëren ze hun eigen wereld. Precies dat is volgens Martin het leuke aan Lego. Ja, je kan er alles mee. Je kan vrij bouwen, je kan bouwtekeningen aanhouden. Je hebt in die zin alle vrijheid en je kan elke kleur pakken die je wil wat dat betreft. En ja, je kan je daar helemaal mee uitleven. Het hele jaar door hebben we... ik ben vooral fan van de bloemen, de botanicals sets. En Martin heeft vooral de piraten, de medieval, de ridders. Dus daar gaat hij verder als dit opgeruimd wordt. En die thema's komen bij Martin in januari aan bod. Na de feestdagen gaat de winterse sfeer namelijk weer de woonkamer uit en mag Martin zijn fantasie de vrije gang laten. Ieder jaar bedenkt hij een thema waar hij tot en met maart lekker mee bezig mag zijn. En dit jaar gaat hij voor piraten. Vorig jaar heb ik een middeleeuws thema gedaan. Dus kastelen, ridders, vrijbuiters, noem het maar op. Volgend jaar ben ik voornemens om iets met Star Wars te gaan doen. Dat vind ik dan ook wel een leuk thema van Lego. Maar voor nu dan piraten. Nou ja, voor nu niet helemaal. In ieder geval vanaf januari. Nu kunnen ze binnen nog lekker genieten van het winterparadijs wat ze zelf helemaal hebben gemaakt. En of ze daar ooit mee gaan stoppen? Er staat op de doos tot 99, toch altijd?